9 van de morgen klonken de toeters van alle NS-treinen een minuut lang. Ik op het station in Ljouwert. Het is een protest tegen agressie in de trein, tegen conducteurs en oor-NS-personeel. In de afgelopen weken werden een paar gevallen van agressie en mishandeling in de trein en op stations. Frieske huiseigeners kunnen amper meer winst maken op haar huis. De tijd dat een keerphuis in de ring van de jaren yield opsmiet is voorbij. Uit een rapport van de ING-bank doet blijken dat alleen nog in de Rijnstad de huizen meer wurg worden. Maar in Friesland, Drenthe en Zeeland wordt de weerde minder. De man die juist een wenning om de Zon-dwarsstritten in Ljouwert binnenvoel en daarbij verwoenen rekken, hier een angstoonval. De man die cocaïne en alcohol broekt. De man heeft in de politie zijn dat er mishandelen wie toch 2 mannen. De politie houdt in de Koopmanstritten 2 mannen aan. Tjen de verwoenen man is proces verbaal op makken. De nieuwe ijshal in Oonbouw in Ljouwert krijgt al de uitstraling van een Alvesterdehal. Langs de ijsbaan zie je oude stadsgevels, met ornamenten van het Alvesterdekruiske. En er wordt ook een soort ruten in de hal maken. Rieders krijgen het gevoel dat ze trots de Alvesterden en het Frieske landschap rieden. Joen en vannacht staat er gewoon meer bewolking, kans op een buiken. Het wordt zo'n graden. Morgen bewolkt, kans op zinnen en dan wordt het zo'n 10 graden.